Voor die een hele storm en de droege waar horen we voorlopig. Joen en vannacht bewolking met reën, buien, buikers en ik wil weer een paar opklaringstemperatuur, 6 of zo'n graden. Maar ik weer een hudde wien uit het zuidwesten, maar ik krijg zo'n en misschien betiden letter al 18 in het kustenwaardgebied. Ja, en dan zeggen we naar morgen. Dat wordt een dag met buien, soms met tongen. Ik wil eens even een beetje zinnen, maar die zinnen had het dreig. En vierdens, de temperaturen, die liggen morgen zomaar bij de 8 of de 9 graden heen. En de wind moet de wijze, het ontstwarmig krijgt zo'n ont 8 voor het kustgebied. Morgennacht alweer rein en morgennacht storm krijgt 8 ont 9 in het kustgebied uit het zuiden en het zuidwesten mee. En dat is de toon van Oudisdij. Maar op Oudisdij toch wel bewolking. Nee, de zin nog heel redt het net, denk ik. Uit een toch wel een droege periode, vooral in de maandtijd, dus even rein. En eerst nog storm krijgt 8 ont 9 uit het zuiden en het zuidwesten mee. En dan hebben we Oudisnacht. Ik nog altijd een rein, een stevige wind, maar ik een paar droege perioden. Nou, we zetten op naar het fruitshop. Nee, is daar. De zinnen erbij, een paar buien, temperatuur zomaar bij de 8 graden heen. En de wind is minder sterk. Op Waasje heb ik een temperatuur staan om het bij de 6 graden, maar u toch wat rein, lichte rein. En op Toosje een meer droege dag, maar een temperatuur alweer om het bij de 8 graden heen. En we moeten maandje, Oudisdij, maar weer even in het Waasje in.